Philharmonie Zuid-Nederland zit de traditie voort van de vastelavondconcerten. Een klassiek concert met een knipoog. Schoene muziek, carnavalslagers en acts die voor te lachen zien. Regisseur Peter Noten en dirigent Roger Nissen hebben een verrassend programma samengesteld rondom de lokale carnavalstradities. Presentator Wim Steinbusch, de zangers Gerald van Gemert en Rob Reiners en de dancehall reality nemen u mee op een muzikale reis door de carnaval. Op zaterdag 14 februari komen we van naar Zuttert. In de stad Schouwburg, wat nu de domeinen locatie 0.2 heet, gaan we samen met de Marotte en Paul-Jean Jessen zorgen voor een heerlijke, onvergetelijke vastelavondsavond. Begin uw carnaval goed met het vastelavondsconcert van de Philharmonie Zuid-Nederland.